I left alone. My mind was blank. I needed time to think, to get the memories from my mind. Prachtig. Het logo, ja mooi man. Het logo van de omroep erop. Prachtig mooi. Ik geloof dat zelfs die namen nog ergens op zit. Ja, dat ging het hier onder dit rekje op. Nou, dit is Geert Screur, maar ja, dat voor jou ook zo. Ik kom van dat beeld, het is gewoon dubbel E, maar vooruit. Wat is het voor auto? Het is een, ja, nou komen we dus al direct in de problemen, maar dan ging ik eventjes naar Rink Wiersma, want dat is de technicus. Het is een Scirocco, Leuk, hè? Ja, een VW Scirocco type 2. Type 2. Ja. Dat dat type ben 1 hele- die ben wat lichter. En deze is letterkom en deze is een iets zwaardere auto. Oh, ik bedoel, even een technische vraag. Ja. Wat leidt er dan voor motor in, Rink? Hier zit een 1600 RR in, Ja? mooi 84 pk. Oh, oké. Ik zucht naar het circuit, hè? Ik zucht even naar het circuit. Het is nevens bij wie het. Het kan al hier krijgen, Leuk, hè? Het is goed weer, maar er komt groot materiaal aan en die zal de bovenste laag lopen. En dan kom je op de hele laag en dan moeten we wat meer snelheid in komen. Oké, nou bent de technicus, dan mag mij dus straks assisteren, want ja, ik kan net samen in zijn auto stappen. We hebben ook al een keer inhiest. Ja, we moeten sowieso een 4-punt gordel om, dus je moet goed veilig erin zitten. Een helm, nekbomen. En dus dat je goed vast zitten en nou ja, dan komt het wel klaar. Oh, kom ik hier zwaar te maken? Nee hè, totaal niet. Nee, je zit er ook al hier ontspannend lachend bij. Ik ga even naar je, dank u wel Rien, ik kom straks bij die, instrueert mij. Ik ga even naar Willy Boonstra. Ja, die zwarte cross. Het is echt ooit begonnen als een zwarte cross. En dat het net mocht en toch stiekem racen. Sagiet. En dat op een gegeven moment het georganiseerd wordt zo en de politie bij organisator Jan van der Wij aan de doorste. En toen ging het even net met eraf. Hoe moest het even nooit? Ja, toen moest de gemeente even officieel in zijn worden voor vergunningenboel. En ja, zij is de legale boel begonnen. Ja, het is de nieuwe editie, het is de vierde legale, dus je had toch 4 keer even lekker stiekem neer. Hartstikke stiekem, want dan werd het haast een dag van tevoren bekend maken. Oeh. Het had hier toch wel een leuker, Willy. Ja, eigenlijk wel, maar ja, dit is echt wel leuk, hè? Ja, dit is wel mooi, hè? Want het is toch wel een fenomeen, die zwarte cross. Maar wat dan de naam zwarte cross direct net al, en ze heerlijk legaal dwanden binnen. Past de term zwarte cross dan nog wel? Ja, zwart past er echt nog wel een beetje bij, want we zijn wat oorzaaks gewoon autocrossen. En dat maakt het dat juist naam echt nog een beetje oors is. Wat onderscheid je van oren autocross? Nou, ludieke klassen. En als to, zoals Do bijvoorbeeld, normaal nooit cross, kist je echt maar rijden in een veilige auto, uiteraard. Want dit derde keer doe bestaan bij vak en nak, we dat al die keurt en dingen. Dat gebeurt net. Ik moet zelf racen? Nee, ik help die raar uit de droom, hè? Nou. Dat is kroks raar, hè? Krok raar. Ja, hier bij Velma, die gaat de eerste man even vakkundig begeleiden. En dan kun je zo rustig even bekomen van alle stress. Ja. En adrenaline natuurlijk, dat Ja, les van krijgt. tuurlijk. En dan de volgende mars, maar is toch helemaal zelf. Willy, jij staat even Karin. Ja, En dat wist ik dus net, hè? Dat wist ik dus echt net. Nou, Dus, zo liever als ik. ja, ik denk, waar presenteert dat programma normaal op Sneu de Medisch? Een auto die het size versnellings. Maar bij zo'n crossauto ski je met waterbroeken. Dus je bent gauw uitskekelen. Ja. Dat kind dan ik van net mis. Zit er met 12 versnellings op? Hoe is dat eigenlijk? Goeie. Hier vertel maar hoe je dat. Zit er 12 versnellings op of ben er meer? Ze zet er al in de wal in, maar het broekslinde maar in het waar. Oké, nou. Nou, het is dus boem of hoog. Dit is, ja, nee, dat was niet goed leren. Ja, nee, nou, we gaan over in. Nou, we staan dus nou bij een hele keppel mensen, Karen, op dit terrein onderblij bij die prachtige Omroep Friesland auto's. Ze hebben werkelijk schitterend maken, al die logo's erop. Ik ga nou in de instructiefase, dus ik zal nou zien hoe dat al hier werkt. Ik ga die op berichten. Oké, en wist ik filmen? Er staat nou een man bij een camera van me in die film bij. Want dat zoek ik wel mooi vinden. En ik heb ergens gerucht niet dat er nog een Omroep Friesland televisieploeg onderwijs is, dus je weet het maar net. Het wordt al je geregistreerd dus. Ja. Nou, succes hè Geert. Oké. Oh, wat machtig, de adrenaline, die shit, je werkt het om het lief. Dan hoef ik nog dat hier zelfs erin. Dat doet die me dan nog. En attentie, dan gaan we voor de start. De man bij de bord wit-zwarte vlaggen rit voor de auto's los. Van de rechter naar de linkerkant. De motoren doe je allemaal machtig. Ik hoop je dat ik er nog komen kan. En dan gaan we in een trekje, maar dat is hier een echte bende. Binnenwas voor die eigen race. De Omroep Friesland auto is hier ook een 1600. Is onderwijs. Ik kan het zeggen met het voorlezen. Op een bepaald moment. En hier met die stuurt als een kek. Hij stuurt als een kek hier nou. Allemaal machtig. Ja, hij hier te pakken. En direct vreemd weer uit te komen hier. Ongelooflijk dat ik ben. Oh, ik kom bij huis. Ik heb het horen. Wat is in de 12-series op. De strijkroet die vreemd is
zo mee. Maar wij ruk op. Bij de 1, 2, 3, 4, 4 plaat 1. Nummer 3 heb ik te pakken. We zijn nou trainen in de race. Het is fantastisch. Wat een witte chauffeur. Ongelooflijk. En in de achtervolging op de nummer 2. Nummer 1 is nog een 1, nummer 2, nummer 3. En dan is in de 4e positie. Ik weet nog wie ik weet op dit circuit. Maar onvoorstelbaar, wat een prachtigste jongens dat van hier. Want we pakken binnen terug, hier begon. We pakken binnen terug, nee hij snijdt nog. Boem, boem, bam, gauw. Zilverkroon. Alsjeblieft, maar we kunnen trek net voorbij, want we blijven in de slipstream. Nou straks hier, jongen, dat vind ik uit. En Club die keerde weer weer. Ja, van muziek niet meer om binnen terug te komen. Slaggen de vlaggen, de net, hij snijdt nog. En iemand die zet hem naar voren. Ja, we hebben hem, we hebben hem. De laatste trainer in deze race. Fantastisch, jongen, was het. Echt geweldig. En wat een level. Hij klapte hem nog op tussen. Boom! Terug en dat. Wat echt lekker egal is het. Hij echt weer. Oh, krijg nog een klap. Met een lul, maar ik zit heel goed vast. Alle machten van de zitterrace. De nummer 3 passeerden. En dan weer onderwijs. Komen we achter op de zin. Die zit, oh, die zit op het roze bepaalde. Maar wij gaan winnen hier met de patroon winnen. Ja, is goed. Mooi. Kijk, hoe kom ik even vertellen wat hij dan had. Want hij doet het werkelijk fantastisch. Ik zag hem over door die enorme koelen. Ik zit er op zijn oor. Die krijgen de vlaggen, krijgen de vlaggen. We krijgen de vlaggen. Ja. Jongen. Nou. Had ik het hier in het veld helemaal goed in de gaten hadden. Dan binnen wij met volgens mij 12 uur. De beste bed, 12 strijden. Nou, je hebt reporter allemaal op Friesland en dan niet eens in een krasauto. Hoe heeft hij dat voldoen? Nou, dat is een bijzondere ervaring, Eibert, kan ik die vertellen. Het is, ik moet eerlijk zeggen, ik hier zo druk dat ik kom er net druk om uit zie. En ik heb me direct maar net druk om maken. Maar ik hier zelf de beste, allerbeste chauffeur die ik mee bezig kon. Hier is werkelijk fantastisch. En we begonnen met zondag 8e. En we zijn trainen worden. Nou, dat hek dan wel. Ik ben ook wel sportman, hè. Dit is wel competitie. Dus ik wil wel winnen. Maar hier is fantastisch. En het is een geweldige ervaring. Hier nog nooit die hadden dingen. Ik heb zelf op mezelf aanroepen, terug op Peerske man die op Wolsum erop ging even een eindje maar rijden. Toen zei mij dat ik daar nee, dat kind want we hebben een duo zit. Nou, dan beleef je dit. Dan wordt er een duo zit voor de omroep maken. Nou, dat vind ik echt fantastisch, hè? Oké, prachtig. En Noma staat zelf. Hoe ligt die dat dan? Ja, foute vraag. Zie je, nou wordt het echt spannend, Eibert. Nou wordt het echt spannend. Maar ik ga nou zien wat het op dit circuit inhoudt. Het is misschien, iedereen roept van het gaat net zo hut, want het is nog wat te drassig. Ik voel het al allemachtig hut gaan. En ik zie wat voor stuurmanskunst er op de pas komt. Dat nou begint het toch wel een beetje te kriebelen, mag ik die zeggen. Ja? Ik weet dat het nou te vrij rustig onder, maar ik vrees dat het nou de zenuwen tas naar dadelijk. Oké, je hebt succes straks. Ik weet dat is reporter en wat... Als de elastiekjes om, ja? Ik ga de elastiekjes om, Willem. Geen probleem, jongen. Nee, dat is steeds tot nou toe geen probleem. Tot nou toe is het echt heel relaxed. Ik voel me uitermate vertrouwd. En wat een geweldige gevoel is dat je zo goed vers zit. Je hebt echt een gevoel van, nou ja, wat er gebeurt, bij jezelf kan niks gebeuren. Dat veilig iets aspect spreekt mij wel op. En we onderbreken verkeerd even, we maken even naar de dames vanzelf. Ja. Stroom in adrenaline. Maar een beetje benzine. En een beetje snelheid. Wat pk's, dat moet het dus brengen. Ik zit niet te bedenken wat ik nou al hier was, maar ik weet het nog net. Maar ik kwam in elk geval voor om de race van u te rijden. Dus dat is doelstelling nummer 1. U te rijden. Maar ik wil lekker achterom rijden. En hier met helpt me, hè? Nou helpt me, hè? Ja, ik zie wel een mooi mij en als het hut kan haken, dan trouw ik niet voor blijven horen. De eerste net er met de vlaggen verteld. Ja. En dan gaat het om dat het goud begint te gaan, dan hakt de toren en de vlaggen aan baan. Helemaal belang uit en de kabeling af. En als er dan net vooruit komt, dan is het een beetje minder gaas, dat er heel leeg toren die eigenlijk. Maar we gaan al. Nou, het zit er wat te komen. De man met de vlaggen stekt de baan weer van rechts naar links. Dan wat gas voor, zo die hier bent. Maar dat die man net er heeft. Ja. Goed binnen. Oh, ik ben hem gepasseerd trouwens. Wauw, dus gaan ze gaan de krijg een fake. Oh, ik weet zo lang net weer voor, dat is duidelijk. Maar ik ga er naar binnen. Ik ga er naar binnen. Zit ik er toch vlak achter? Dit is wel moeilijk. Een beetje uitdaaien, dan moet ik naar hier weg.
Yo, jongens. Oh, dit is andere koek, hè, dat is een huis zitten. Dat is natuurlijk. Ik knal ze nou met het helpje in de tak hoor. Maar voorlopig ga ik hem nog in de baan. Dat is hier werk, hè. Ik nou niet voor jullie. Mooi wedstrijd, ja, doe maar. Nou, mooi wedstrijd. Zit het te houden. Nou, dan heb ik toch even waarom hier, maar dat is geen dienst. Nou, die in de sfeer. Dat is bijna net gebeurd. Daar rieden dan. Wow. Dat zit je losletten, ja. Ik ging wel voorbij, hè. Wat ben je er al? Ik heb hier rond weer. Oh, daar ben ik wegpasseerd. Oh, niet te doen. Ik heb het nog in de baan. Hier rond nog. Ik ben er weggerold en ik ga hem nog in de baan. De omroep Friesland auto. Ik hoop je net een rol meer als ik keeper. Ik denk het net ook, ik krijg een vreemd van achter. Dat is nog even lekker in de les. Oh, denk ik. Oh, nou, ik heb hem. Oh, wacht even. Zeg het nog eens een beetje in. Maar ik ga hem nog. En ik zal finishen, dat is de ultieme instelling. De ultieme doel. Finishen wil ik. Ja! Ja, we zijn finished. Yo! Oh boy, oh boy. Oh, netjes dit. Lekker Je bent hartstikke goed. Nou, is nou. Het is hartstikke goed. Ja, het is hartstikke goed. Ja, het is kleerzaam. Nee. Dit overtref ik net weer. Ja. Dus, Het kan altijd beter, hè? We gaan er wel in je maas. ja, dat doe ik dan maar. Deze trek even maar een taak op de kamer. Zat er 2 man in? Ja, zit er 2 man in. Ja, we zijn wel uitgegaan dan, hè? Dat kan wel muziek, hè? Nou knalt hij. En heeft nou die randzakken noteerd niet, zeg maar. Ja, ik had wel jongen water. Dit is vaak al met een Die school. zijn van ons. Die zijn van ons. Laten we de motoren starten, want nog even dan begint de strijd. Er wordt verzocht aan de start te verschijnen. We hebben nog maar 3 minuten tijd. We wachten met elkaar op. Geert van Thun. Die heeft voor het starten altijd pech. Maar als de lamp van rood op groen gaat, dan is hij als allereerste weg. Moet je dat zien in de bochten? Ze rijden allen bijna even hard. En nek aan nek wordt gevochten. Maar Geert van Thun. is een klasse apart. Hij heeft nog nooit een nederlaag geleden. Jongen, dat gaat hard. Er is hier nog nooit zo snel gereden. Jongen, dat gaat hard. Moet je dat zien in de bochten? Ze rijden allen bijna even hard. En nek aan nek wordt gevochten. Maar Geert van Thun. is een klasse apart.
Jongen, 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 dat gaat hard. Ja, Parijsicaan hebben we dit. Daar hebben we die wel raken, ja. Alweer de rijden. Hier nog ook al. Ja, dat gaan wij dan wijs, ja. Ja. Oh, dat was oké. Oké, ik weet van niks, hè. Nee, akkoord. Hé. Mino, krijg de schuld ook nog. Hoe is dat dan? Ik heb hem uitkomen, daar kan er ook knip. Idee als die ergens op Piers Commanding bij de autocross in Blauwhoes. Toen is in mijn dag dus zei, ach dit ben ik ons de hier, dat ik niet leuk stukje radio maken. Doe goed net. En toen binnen er een aantal mannen bij een duo zit nog wel weer. En die wil ik toch even vier dankzij zetten. Riek Wiersma van Hulk Riep, Marco Kramer van Haan, Jan van der Wij van Blijen en mijn dag daar is niet zelf van het is. Ik heb gedaan komen door Friesland en ik heb een prachtige dag man. En ik leer jullie even iets over Friesland. Ik mag mijn geweldige chauffeur bedanken, Ivan Velma, alle macht en man, het is nou stuur weer racen. Fantastisch, geweldig. We hier nog PK'tjes te winnen, maar we in de bocht hier, dat is echt briljant. En vooral voor de opvang, die hebben we fantastisch begeleid. Dankjewel en ik wens je wel een prachtige jongen. Nou, we zeggen waar het wint, waar het is de auto wint en na je weekend mij doet dan die autocross van Holland. En ik ben blij dat er een redelijk goed voorbij komt, best Geert. Karen, ik moet eerlijk zeggen, ik heb het dag van mijn leven gehad.